Het is gewoon een kwestie van veel geluk hebben. Zal ik een lekker kopje thee voor je zetten? Nou, graag. Met een koekje. Gaan jullie maar gerust je gang horen en laat mij maar hier alleen achter. Ik wou dat een van deze bloemen in een grote tomatenplant veranderde. Dan zou ik onbeperkt grote glazen tomatensap kunnen drinken. Oh. Hou op met dagdromen en maak je dromen waar. Ik heb ook zin in een glaasje. Goed idee, we gaan zelf een reuzentomaat kweken. Ja. Waarom doe je maar één plantje, dommel? Omdat dat genoeg is. We krijgen straks kilo's reuzentomaten. Dus kijken wat ze maar voor dat spul heeft neergezet. Ah, dit is de kunstpres. Nou moet hij een nachtje in de warmte blijven staan. Een hele nacht? Is dat wel lang genoeg? Dat moet kunnen, ja. Zo zal hij wel warm genoeg zijn. Kom mee, dan gaan we hem in de tuin zetten. Hier. Hier. En als we nou niet zuinig met de kunstmest zijn, dan wordt ons plantje snel groot. Mooi, als het goed gaat, kunnen we zo oogsten. Hola. Wat gek, ons plantje doet het niet, terwijl die bloemen wel meteen gingen bloeien. Net wat ik dacht. Ik verspil mijn tijd hier. Ik ga wel in een paar vuilnisbakken kijken of ik iets lekkers vind. Oh, nou. Opstaan, dommel. Er is iets aan de hand op straat. Moet je die auto's horen toeteren? Doe maar, ik slaap. Misschien hebben ze onze hulp nodig. Denk je? Zie maar voor, wakker worden. En jij, dommel. Wakker worden. Dat is Jerry. Ik kom eraan. Ik kom eraan. Ik ook, hè. Goedemorgen. Wat is hier aan de hand? Ga me niet vertellen dat je van niets weet. Kijk daar eens. Huh? Ah! Ongelooflijk. Oh, ongelooflijk. Dat is mijn zeiling van gisteren. Wat? Heb je zonder mijn toestemming mijn supermest gebruikt? Die was nog niet helemaal perfect. Ja. Kijk eens, jullie worden beroemd. De pers is er en de televisie ook. Ik ben de vrouw Beatrix, de buurvrouw van meneer Semafoor. Het is een eer om naast zo'n genie te wonen. Ik ben dommel en de reuzentomaat is mijn werk. En ik heb hem op het idee gebracht. Ik kan niet wachten tot we de tomatensap kunnen drinken. Het zal vast reuze lekker smaken. Goed, ik klim naar boven om de tomaat af te knippen. Ik ga proberen om de tomaat vanzelf te loslaten. Zijn jullie er klaar voor? Agentje heeft gelijk. We moeten een kussen of zo onder de tomaat leggen, zodat hij niet beschadigt. Dat doen we, dommel. Help even. Ja. Als alles zo goed gaat, dan valt de tomaat in het zwembad en is de tomatensap voor iedereen zoveel jullie maar willen. Ik ben zo benieuwd hoe het zou smaken. Was het goddelijk, het is een uitvinding van Semafoor. Hola, Balthazar, laat ons alsjeblieft niet langer wachten. Wat denk je dat ik hier sta te doen? Ik doe verdorie mijn best, maar die tank wil niet breken. Knip die stil dan door, stomme kat. Die stomme hond heeft gelijk. Vies! Niet te drinken, dat spul is zo bitter als gauw. Ik begrijp het al, je hebt er te veel van mijn superkunstmest bij gedaan. Sorry. Wat moet ik nou weer uitvinden om ze stil te krijgen?